In 1985 wilde Jacques Poels best bij de Legendary Texas Four gaan zingen als hij maar één liedje in het Limburgs dialect mocht doen. En dat mocht. De rest is geschiedenis. Inmiddels bestaat Rowan Hersen, zoals de band ging heten, 25 jaar. Feest dus, te beginnen met een kroegentour langs een kroeg in iedere provincie. En die begint morgen, Jacques. Ja. Hoe groot zijn die cafés? Nou, dit zo'n beetje. 250 man, 300 man. Maar dat is natuurlijk stijf uitverkocht. Al de ramen staan in de sponningen te knappen, of niet? Nou, er zijn nog wel wat kaarten van sommige kroegen over. De meeste zitten die puilen uit, inderdaad al. En zo begint jullie zomer en daarna komt de tententour en dan wordt het groter en groter. Daar gaan we de wei in. En een mooie lange rij en een mooie witte tent en bruisende bierkranen en alles wat een mens gelukkig maakt. Ja. Wij dachten, nou oké, dan gaan we het oudste beeld van Rowan Hersen zoeken. 25, dat is dan 23 jaar terug. Dus toen bestonden jullie 2 jaar. Toen maakten jullie carnavalshitje. Klopt. En dat haalde de televisie. Dan zien we een hele jonge Jacques Poels. Ja. Niks. Stroomt niks. En nog een beetje minder. Dit is het eerste Limburgse carnavalslied dat om zijn inhoud geboycott wordt. Een wereldprimeur van de popgroep Rauwen Heijzen die het opneemt voor het kleine kerkdorp Amerika tegen de grote gemeente Horst. Wij zijn in het normale leven een serieuze popband die Engelstalige popliedjes maakt. Maar nu, rond de tijd van carnaval, al 3 jaar lang elk jaar een carnavalslied uitbrengt. Ja, dat ben je. Ja, dat was ik. Hoe gaan jullie 25 jaar, dat is echt iets om te vieren. Hoe gaan jullie, gaan jullie het verder nog vieren? Ja, nou, we trappen dus af met die kroegentour. Ja. In elke provincie 1 kroeg. Daarna die 25 grote feesttenten. Dat zijn die grote witte tenten die we in de weilanden zien precies, staan, precies, ja. Dat onder een mooie blauwe, strakke hemel. Dat en, hoop je dan, hè? Hierna een wit wolkje. En dan gaan we nog een cd uitbrengen, 6 nieuwe liedjes. Waar dit liedje op stond, wat we net hoorden, Niks van Niks. Dat was de eerste vinylplaat. En we gaan 6 nieuwe liedjes maken, die komen dan ook weer op een vinylplaat, net als vroeger. En die oude vinylplaat komt er weer op cd. Ik begrijp het niet meer, maar het wordt feest. Het wordt heel leuk. Het wordt heel leuk. Wat gaan jullie nu spelen? Een stukje Zondag in het Zuiden. Oké, zet hem op. Rowan Hersen. Zondag in het zuiden, niks aan de hand. Er wat er gebeurde, je meer je was in de kraan. En de zon op de route, die balen naar boete. Ik die vlieg binnen, verhalen van zinnen van de van Rowan Hersen begint morgen in Grand Café Maria in Utrecht. Straks Bram Oskar. Ja. Op de rij niks er te doen, ik ging naar boeten en ik ging op mezelf alles schoon en ik deed gewoon mijn ding. Hoorde niks meer kost een laag, een tas koffie begraan. Kom je op de tafel laag, ik ging blind op mijn verstaan. Alles liep zoals het liep, brave jong zoals het duur. Zag alle denkbeelden gestrikt en dan bleef ik op de buurt. Maar ineens kreeg ik benauwd, ik was danig van de leg. En de meer ging ik fout, mijn geluksknikker was weg. Oh, waar ik ben, mijn geluksknikker was weg. Waar in het kiep, mijn geluksknikker was kwijt. Jongen, jongen, wat een pech, mijn geluksknikker was weg. De betovering verbrok, ik ging van de hoogste plank. Ik ging naar onder en ik door. Het zwembad had zo'n plaat, ja een engel die me ving, al gebroken door hek. Toen ik stijl eronder ging, mijn geluksknikker was weg. Oh, waar ik ben, mijn geluksknikker was weg. Waar ik ben, mijn geluksknikker was kwijt. Jongen, jongen, wat een pek, mijn geluksknikker was weg. We'll be right back.
misschien. Mooie gloed op het plafond, het was nog